Hallo, welkom bij dit college Mechanica 1 Statica van de opleiding werktuigbouwkunde van de Hogeschool Rotterdam. We zijn aangekomen bij het laatste college Statica, dat is les 5 deel 2. Deze les gaan we het derde deel van de module interne krachten bespreken. Vorige les hebben we besproken hoe je door middel van de doorsnedenmethode kan berekenen wat de N, V en M lijnen zijn van een bepaalde constructie. Dit deden we door op verschillende interessante locaties in de constructie een doorsnede te maken en een balans te maken tussen de uitwendige en inwendige krachten of momenten. Hieruit kwam een bepaalde N, V of M, een normaal kracht, dwarskracht of een moment. En als je dit voor verschillende locaties deed, dan kon je een lijn trekken tussen deze antwoorden en creëerde je op deze manier de NVM-lijnen. Op deze manier weet je wat voor interne spanningen er in de constructie aanwezig zijn. Deze les borduren we voor op dit onderwerp. We gaan het deze les hebben over een nieuwe methode voor het vereenvoudigd maken van deze NVM-lijnen. Dit doen wij door middel van de oppervlaktemethode. Vandaag richten wij ons op de volgende onderwerpen. We breiden de theorie van NVM-lijnen uit door gebruik te maken van de oppervlaktemethode. Om dit te kunnen doen, moeten we ons dus extra richten op de randvoorwaarden die zich in een constructie kunnen bevinden. Hieruit kan je nuttige informatie halen die je helpen bij het schetsen van deze NVM-lijnen. Tot slot bespreken we een voorbeeld van variabele verdeelde belasting. Hier laten wij zien dat als jij een variabele verdeelde belasting hebt, het integraal van deze variabele verdeelde belasting resulteert in de dwarskracht. En het integraal van deze dwarskracht resulteert vervolgens weer in een moment. En we zien hier dat iedere keer als wij zo'n integraal nemen, wij een orde omhoog gaan in de grafiek. Dit is misschien nog even wat onduidelijk, maar dat wordt hopelijk deze les beter. Voor vandaag richten we ons nog steeds tot het boek Statica van Hibbler. En vandaag kijken we in hoofdstuk 7, paragraaf 3 voor onze informatie. Voordat je inzicht kan krijgen in de oppervlaktemethode, moet je eerst even nader gaan onderzoeken hoe wij bepaalde belastingen als functies kunnen beschrijven. In de vorige les is al even naar voren gekomen dat als jij van een dwarskracht, de zogenaamde V, zoals hier, één orde omlaag gaat naar het moment dat je uitkomt op een orde hogere functie. Dus wat zagen we hier? We hebben hier bijvoorbeeld in de dwarskracht van deze functie hebben we te maken met een rechte lijn. Een rechte lijn, dat was een nulde orde functie. En als wij vervolgens het moment daarvan gingen berekenen, dan zagen wij dat het moment uitkwam op een schuine lijn. En dat was een eerste orde functie. Je ziet dus dat er een verband is tussen de ordegrootte, tussen de dwarskracht en de momentlijn. Dit kunnen we echter nog een stapje verder trekken. Er is namelijk ook een verband tussen de uitwendige belasting en de dwarskracht. Deze gaan we als volgt behandelen. Laten we eerst eens even rechtsbovenin naar de ingeklemde balk kijken. Deze uitwendige belasting kunnen we net zo tekenen als een N, V of M-lijn. Laten we dat eens proberen. Ten eerste hebben wij onze y-as waarop we onze belasting weergeven en dat noemen we eventjes onze belasting Q bijvoorbeeld. Vervolgens hebben we dan de lengte van de balk en hebben we aan het begin hebben natuurlijk punt A en aan het einde hebben we punt B. Laten we nu eens de belastingssituatie zoals die in het plaatje is beschreven hierop weergeven. Wat zien wij als we helemaal aan de linkerkant kijken bij de belasting op de balk? Dan zien wij dat er op punt A een verticale belasting van 2 kN omlaag is. Dat kan je natuurlijk in zo'n belasting tekenen als een hele hoge kracht die op een heel klein stukje werkt. Dan heb je eigenlijk een verdeelde belasting op een heel klein stukje. Vervolgens, als wij 2 meter opzij gaan, dan zien wij dat de balk niet is belast. Dus er is geen enkele belasting hier. 0. Oké, en vervolgens zien wij dat er een constante drukbelasting is tussen het midden van de balk en punt B van 1,5 kN per meter. Dus dan krijgen wij een drukbelasting en die loopt gewoon zo een beetje tot het einde. Nu hebben wij ook een krachtenlijn gemaakt van onze verdeelde belasting. Laten we nu eens de 2 stukken van deze ingeklemde balk gaan analyseren. We hebben het eerste stuk, dus dat is de piekbelasting aan het uiteinde. Dat noemen we stukje 1. En we hebben daarna de verdeelde belasting
aan het andere eind. Zo, en die noemen we 2. Oké, nou, laten we even beginnen bij 1. Wat zien we hier precies? We zien hier eigenlijk dat er aan de ene kant een piek is, dus eigenlijk een hele kleine drukbelasting, en vervolgens een hele tijd niets. We zouden dus de formule van dat eerste deel kunnen beschrijven als volgt. I als functie van ik is 0. Nou, en dat heeft eigenlijk geen orde, want er is helemaal niks aanwezig. Dus dat is geen orde. Goed, als we naar het tweede gedeelte kijken, wat zien we dan? I, x, dat is een constante. Dus hier heb je eigenlijk I is gelijk aan A. En dat is dan natuurlijk in dit geval die verdeelde belasting van 1,5 kN per meter. En hoe kunnen we dat opschrijven? Dat is een eerste, dat is natuurlijk een nulde orde. Zoals die hierboven staat beschreven. Goed, oké. Nu gaan we eens even kijken naar de dwarskracht die hier aan de rechterkant al is uitgerekend voor deze functie. Voorlopig nemen we even aan dat dit correct is, want dit zou je natuurlijk zelf ook kunnen uitrekenen met de theorie van vorige les. We tekenen eventjes de verticale as weer, de i. En we tekenen vervolgens weer onze x-as waarover onze balk begint. Aan de linkerkant hebben we te maken met a. En aan de rechterkant hebben we te maken met b. Goed, oké. Wat zien we hier nu in die dwarskrachtlijn? Je ziet dat je eerst hebben wij een constante tot het midden. En vervolgens krijgen wij, als we op het midden aankomen, krijgen we een schuine lijn hier. Ik heb nu eigenlijk gewoon de dwarskrachtlijn gekopieerd van het plaatje hier aan de rechterkant. Laten we nu deze twee onderdelen weer eens gaan analyseren. We hebben ten eerste weer stukje 1 en daarnaast hebben wij stukje 2. Oké, wat zien we nou? We zien dat dat eerste stukje een rechte lijn is geworden. Dus we hebben hier, voor stukje 1, hebben wij nu de formule gekregen I, x is a. Dat is dus een bepaalde constante. En wat was dat ook alweer? Dat was een nulde orde. En als we naar het tweede stukje kijken, dan zien we dat dat een schuine lijn is geworden. Dus wat krijgen we daar? I, x is ax plus b. En dat is natuurlijk een eerste orde. Wat zien wij dus nu als we dit gaan analyseren? We kijken eerst alleen even naar het eerste stuk. We zien dat wij bovenaan bij de Q-last hebben wij eigenlijk geen orde, want dit is 0. En wij gaan hier bij de dwarskracht komen uit op een nulde orde. En dat zag je hier nogmaals. Bij de eerste had je ix is 0, dat was geen orde. En bij de eerste, bij die dwarskracht, krijg je ix is a en dat is een nulde orde. Als we nu naar het tweede stukje gaan kijken, wat zie je dan? Hadden we daar een verdeelde belasting? Nou, dat was een nulde orde, dat was een rechte lijn. Dat zie je hier ook staan. Ix is a, dat was een nulde orde. En als je vervolgens naar de dwarskracht gaat kijken daardoor, dan zie je dus dat je hier te maken hebt met een schuine lijn. Dus wat had je hier? Ix is ax plus b, en dat is een eerste orde. Wat voor interessants kan je dus hieruit zeggen? Dat is, als jij dus de orde van de verdeelde belasting weet, dan kan jij aan de hand daarvan dus ook de orde bepalen van de dwarskracht. En die is altijd één orde hoger. En dat betekent dus als jij je daar omlaag naartoe beweegt, dan ben je aan het integreren. En als je gaat integreren, ga je altijd één order omhoog. Dus het is heel erg interessant, als jij de orders weet, dan kan jij vervolgens de orders van de dwarskracht en de momentlijn bepalen met alleen maar die informatie van de Q-last. Oké, laten we deze theorie nu eens verder uitbouwen naar de momentlijn, kijken of het ook nog steeds voldoet. We tekenen eerst onze momentlijn met onze verticale as en onze horizontale as. We hebben een moment en we hebben natuurlijk onze twee segmenten. We hebben segment 1 en we hebben segment 2. Oké, aan de rechterkant zien wij nu wat onze momentlijn is. Deze hadden we natuurlijk kunnen vinden met de informatie uit de vorige opdracht. Dus, wat krijgen we hier? We zagen dat wij in het eerste deel van de dwarskracht te maken hadden met een nulde orde. En hierdoor kunnen wij dus zeggen dat voor het eerste segment van het moment we te maken krijgen met een eerste orde. En dat is dus een schuine lijn. Ja, en dat klopt ook volgens onze verwachtingen, want we zien hier bij dat plaatje dat het een schuine lijn is.
Dus wat hebben we? We hebben voor het eerste segment, bij de moment, hebben wij y x is ax plus b. En dat is een eerste orde. Oké, laten we nu eens naar het tweede segment gaan kijken. We zagen hier dat we voor de dwarskracht te maken hadden met een eerste orde. Dat was een schuine lijn. En vervolgens kunnen wij hier dus uit afleiden dat wij voor de momentlijn te maken hebben met een tweede orde functie. En dat zien wij ook terugkomen in ons antwoord, want hij gaat zo lopen in een paraboolvorm. En dus krijgen wij voor dit stuk, dat was 2, en die heeft de vorm ix is ax² plus bx plus c. En dat is een tweede orde. Oké, samengevat, wat hebben wij hier geleerd? We hebben gezien dat als jij de orde kan analyseren van een bepaalde Q-last of van een dwarskracht, dan kan jij daarmee de orde bepalen van alle onderliggende dwarskrachten of momenten. Dus we kan vanuit een Q kan je de orde van de V bepalen en vanuit de orde van de V kan je de orde van de M bepalen. En als je dus de vorm van deze verdeling kan weten, dan heb je dus al één stap gezet in het tekenen van de NVM-lijnen. Oké, nu we hebben aangetoond dat jij door het verhogen van de orde informatie kan krijgen over de dwarskracht en de momentlijn, kunnen we doorgaan met het analyseren van de constructie die aan de rechterkant is weergegeven. Voor deze analyse werken wij vanaf links in punt A naar rechts in punt B. Goed, laten we eens gaan kijken of wij met de informatie die we hebben, alleen maar van dit plaatje, al de dwarskrachtlijn kunnen gaan berekenen. Wat hebben wij? We gaan eerst de dwarskrachtlijn tekenen. Die loopt zo en die loopt opzij. En wat zien wij nu als we van links naar rechts gaan werken? Dan zien wij dat als we naar het plaatje kijken, dan zien wij dat op punt A gaan wij met een kracht van 2 kN gaan wij naar beneden. Nou, dat kunnen we ook in ons plaatje gaan doen. Dus we beginnen links en dan gaan we met 2 kN naar beneden. 2 kN. Vervolgens bewegen we van links naar rechts over de constructie. We bewegen tot het punt van waar de verdeelde belasting begint. Dus dat is hier. En onderweg geven wij alle onze verandering in uitwendige belasting op deze constructie weer. Laten we dit eens gaan tekenen. We bewegen langzaam over de constructie en we zien dat er helemaal geen verandering is in de dwarskracht. Tot we op het midden aankomen. En wat zie je nu? We hebben eigenlijk met een hele simpele manier hebben wij het eerste deel van de dwarskracht al getekend. Door alleen maar te kijken naar de uitwendige belasting en vervolgens de verplaatsing over deze balk. Nu zijn we bij het stuk van de verdeelde belasting aangekomen. We zien dat wij een verdeelde belasting hebben tussen het midden van de balk tot het einde van de balk van 1,5 kN per meter. Dus als we dit gaan tekenen in de V-lijn, wat zien wij dan? We gaan vanaf dat ene punt, we gaan eerst een meter opzij en dan hebben we weer een verdeelde belasting van 1,5 kN erbij gekregen. We gaan weer een meter opzij en weer 1,5 kN, weer een meter opzij, 1,5 kN, weer een meter opzij en weer een 1,5 kN. Nou, dan zijn dat natuurlijk hele grote stappen, maar dat kan je ook in kleine stapjes doen en dan krijg je natuurlijk gewoon een schuine lijn. En zo zie je dus dat ik het tweede deel van de V-lijn heb berekend. Wat er nu nog ontbreekt, is dat ik weer uiteindelijk op de x-as terecht moet komen, want als dat niet zo is, dan heb ik geen balans. Dus let op, als jij op deze manier NV en M-lijnen gaat tekenen, je begint altijd op de x-as en je eindigt altijd op de x-as. Dus ik moet nog een sprong naar boven maken om weer op de x-as te komen. Nou, en hoe is die sprong nou? We zien hier, als wij naar het plaatje kijken, dat we reactiekrachten hebben van 5 kN naar boven. En als ik dus hier ook die sprong maak naar boven, dan kom ik weer op mijn x-as uit. En nu heb ik dus alleen maar met het maken van de VLS en stap 3, de uitwendige belasting, heb ik mijn dwarskrachtlijn kunnen tekenen zonder de doorsnedenmethode te gebruiken, waarbij ik constant bij ieder punt de inwendige belasting ga analyseren. En wat zagen wij dan hier? Wel, aan het begin hebben wij een sprong met drukkracht van 2 kN, vervolgens gebeurt er niks. Aan het einde, op de helft van de balk, is het nog steeds 2 kN. En vervolgens gaat de kracht stijgen, want je krijgt een toenemende drukkracht
tot je bij de inklemming in punt B terugkomt. En dan hebben wij een kracht naar beneden in totaal van 5 kilonewton. En vervolgens spring je weer naar boven om je V-lijn af te maken. Nu gaan we door met het tekenen van de momentlijn. En hier gaan we gebruik maken van de oppervlaktemethode. Laten we eerst eens onze as gaan tekenen. M, zo en zo. Oké. Nou, wat weten we nu? We gaan even weer terug naar V kijken. En wat zagen wij hier bij het eerste deel? Dat is dit deel. Die heeft een lengte van 2 meter en dat noemen we deel 1. En bij dit eerste deel zagen we dat we te maken hadden met een nulde orde. Dus wat weten we nu? Voor de momentlijn hebben wij in ieder geval te maken met een eerste orde vergelijking en dat is een schuine lijn. Dus wat weten we nu? We weten dat we te maken hebben in dit stuk met een schuine lijn, dus dat kan een lijn zijn die zo loopt, of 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 zo loopt. We weten natuurlijk niet wat de richtingscoëfficiënt van deze schuine lijn is en vanaf welk punt die vertrekt. We weten alleen maar dat het een schuine lijn is. Oké, we hebben dus meer informatie nodig om te kunnen tekenen wat we nodig hebben. Hiervoor maken we ten eerste gebruik van randvoorwaarden. Ik ga nu de randvoorwaarden van deze specifieke som vertellen en in de volgende slide ga ik overige randvoorwaarden onder behandeling nemen. Wat zie je als je naar de ingeklemde bal kijkt? Dan zie je dat in punt A, dat is aan de rand, daarom heet het een randvoorwaarde omdat het zich aan de rand bevindt, je weet dat het moment op dit punt 0 is. En waarom is het moment daar 0? Nou, dat komt, we hebben hier een externe kracht. Maar die kracht die heeft op dit punt nog geen arm om een moment op te wekken. Dus wat weten we? We weten in ieder geval het beginpunt van die schuine lijn en die moet hier zitten bij 0. Vervolgens moeten we ook aan de andere rand gaan kijken in punt B. En wat weten wij vervolgens voor punt B? Dat is een inklemming en alle krachten die wij op onze constructie hebben, die creëren een moment in punt B. Dus wij hebben in punt B ons maximaal moment. Dus vervolgens weten we ook al dat we hier ons maximum hebben en hier ons maximum. Het hoogste punt van onze vergelijking is dus al bekend. Wat er nu overblijft is, we weten dat we een schuine lijn hebben voor het moment en dat die vertrekt vanuit 0. Dus dat kan dit zijn, of dit, of dit, of dit. Vervolgens moeten we dus nog gaan kijken of die lijn naar boven wijst of naar beneden wijst. Nou, dat kunnen we afleiden uit onze dwarskracht. Wat zien wij namelijk bij onze dwarskracht? We zien dat die dwarskracht negatief is hier. En waarom is die negatief? Nou, die uitwendige belasting die wijst naar beneden, dus het is een negatieve dwarskracht in ons coördinatenstelsel. Dus, wat kan ik hier afleiden? Dat is de schuine lijn die ik hier heb bij momentbalans, die moet in ieder geval naar beneden wijzen. Dus wat hou ik over als mogelijkheden? Ik heb dus zo een momentlijn of zo een momentlijn. Ik weet nog niet hoe groot de richtingscoëfficiënt is. Maar wat weet ik nu wel? Ik weet de orde, ik weet het beginpunt en ik weet of die positief en of die negatief is. Nu gaan we de oppervlaktemethode gebruiken. Ik heb al eerder verteld dat als jij van de dwarskracht naar het moment gaat, je een orde omhoog gaat in de functie. En wat betekent dat, dat je een orde omhoog gaat? Dat betekent eigenlijk dat je de oppervlakte onder de grafiek aan het berekenen bent. Integreren is dus eigenlijk alleen maar de oppervlakte onder een bepaalde functie berekenen. Nou, en dat kunnen wij natuurlijk heel eenvoudig doen. We kijken eerst naar het eerste deel, deel 1 van de dwarskracht. En wat zien we? Die dwarskracht heeft een grootte van min 2, hè, want hij wijst naar beneden, dus moet negatief zijn. En die werkt over een arm van 2 meter, zoals hierboven al is aangegeven. Dus wat is de oppervlakte van dit vlak dat hierin zit? Dat is natuurlijk 2 keer 2. En dan kom je uit op 4 kilonewton, maar die moest natuurlijk negatief zijn, dus we komen uit op min 4 kilonewton. En het grappige is, als je naar de rechterkant kijkt, naar de momentlijn, dan zie je dat je bij 2 meter hier aankomt op min 4. Dus,
Nu hebben we ook het eindpunt van onze momentlijn en die kunnen we dus nu gaan tekenen. We hebben onze momentlijn, die is vertrek vanaf punt 0, die is schuin naar beneden en die gaat met een rechte lijn door tot die op het punt tegenkomt van min 4. En dat min 4, dat kwam nogmaals uit de oppervlakte van die dwarskracht bij dit moment. Oké, nu gaan we door naar het tweede stuk. Oké, we analyseren nu het tweede stuk. Wat zien wij hier bij het tweede stuk? We hebben ten eerste hebben te maken weer met een lengte van 2 meter. En dit was stuk 2. En vervolgens zien wij dat we hier te maken hebben met een eerste orde vergelijking. Dus wat weten we nu al vanaf dit punt? En moeten wij in ieder geval in de momentlijn te maken hebben met een tweede orde vergelijking. En wat was een tweede orde vergelijking ook alweer? Ix is gelijk aan ax² plus bx plus c. Dat was een tweede orde vergelijking. Goed, vervolgens moeten we nog gaan kijken welke richting wij op gaan bewegen. Want wat zijn de mogelijkheden nu? Ik kan die kant op gaan, ik kan die kant op gaan, maar ook die kant en die kant. En ik kan natuurlijk ook die kant op gaan, of die kant op gaan, of die kant op gaan. Dus ik weet alleen maar dat wij een kromming hebben vanuit dit punt. Ik heb dus meer informatie nodig. Laten we nog eens terug gaan kijken naar dat stuk 2. Goed, we hebben dit hier. We hadden te maken met een eerste orde vergelijking. En wat zie jij? Deze waarde is negatief en hij wordt steeds negatiever. Dus wat betekent dat eigenlijk? Dat de functie die gaat sowieso naar beneden, omdat hij negatief is. Maar aangezien die steeds groter wordt hier, gaat hij dus ook steeds sneller naar beneden. En daaruit kunnen we dus afleiden dat wij dus zo door moeten gaan. Het is een functie die steeds verder weggaat. We hebben dus nu al een heel stuk van onze parabool duidelijk gemaakt. Tot slot moeten wij alleen nog maar berekenen wat het eindpunt is van dit moment. En dat doen we wederom weer met de oppervlaktemethode. Oké, we gaan de oppervlakte berekenen. Wat zien wij bij deze dwarskracht? Die bestaat eigenlijk uit een constante kracht en een toenemende kracht. Dus we hebben dit deel. Dat is als het gevolg van deze dwarskracht, die natuurlijk gewoon doorgaat. En vervolgens komt bij die dwarskracht komt nog de verdeelde belasting erop. En dat is een driehoek. Dus hoe kunnen we nou de oppervlakte hiervan berekenen? Nou, we weten dat dit een grootte van min 2 is. En we weten dat dit een grootte van min 3 is. En waarom weten we dat het min 3 is? Nou, we hadden al berekend dat hij hier 5 kN omhoog moet gaan om weer bij de 0 te komen. We zaten op min 2, dus er moet nog 3 van af om op die 5 te komen. Oké, nou laten we die oppervlaktes gaan berekenen. We hebben oppervlakte A en oppervlakte B. En voor oppervlakte A weten we, die is min 2 maal 2 is min 4. En vervolgens hebben we oppervlakte B. En die is min 3 maal 2 maal een half, omdat we te maken hebben met een driehoek. En dan kom je uit op min 3. Nu moesten we deze twee oppervlaktes bij elkaar optellen. En wat krijg je dan? Tel je bij elkaar op en dan krijg je min 7. Oké, en wat hebben we nu dus berekend? We hebben het toegevoegde, let op, dit is het toegevoegde moment van deze dwarskrachtoppervlakte berekend. Oké, en dit gaan we nu in onze M-lijn rekenen. En wat nu belangrijk is, is dat we het verder gaan optellen met wat we al hadden. Dus we hadden eerst hadden wij min 4 en vervolgens gaan wij bij die min 4 gaan wij min 7 optellen. En dan ga je dus zo door en dan kom je uit op min 11. Min 11. En dan hebben wij natuurlijk precies hetzelfde als hier. En daarmee klopt onze M-lijn. Tot slot moeten we natuurlijk weer met het moment naar boven op 0 uitkomen, anders dan hebben we geen balans. En wat zagen we? We hadden in stap 3 in onze uitwendige balans hadden we berekend dat het moment dat naar boven staat, dat 11 was. Dus vervolgens kunnen wij met een stap van 11
naar boven gaan. En dan komen we weer netjes uit op 0. En zo zie je dus dat we heel eenvoudig met een grafische methode van de dwarskracht de momentlijn hebben berekend. En dit noemen wij de oppervlaktemethode. In de vorige slide hebben we gezien dat je heel erg veel informatie voor het tekenen van je NVM-lijnen kunt halen uit de randvoorwaarden. En wat waren randvoorwaarden ook alweer? Nou, het volgende, dat zijn bekende waarden die zich bevinden aan de rand van een constructie. Deze worden gebruikt bij het opzetten van de wiskundige beschrijving. Laten we nu eens de volgende randwaarden gaan analyseren. Ten eerste hebben wij een oplegging van een balk in punt B. In punt A hebben wij een scharnier in een balk, maar daar is die verbonden met een moment. En dat verandert de zaak enigszins. Daarnaast hebben wij punt 3 en dat is het uiteinde van een balk, zoals we die al eerder hebben gezien. En vervolgens hebben wij punt 4, dat is de locatie van de inklemming van de balk. Laten we eens naar de eerste gaan kijken. Dat is een opgelegde balk. Oké. En als je die alleen gaat analyseren, dan zie je natuurlijk dat dat een reactiekracht oplevert, want het is de oplegging. Nou, en wat wisten wij nou voor zo'n oplegging? We wisten dat er op zo'n punt geen moment aanwezig kon zijn. Dus voor zo'n punt 1 heb je geen moment. Daarnaast zie je dat je voor die oplegging wel natuurlijk een reactiekracht hebt. Nou, en deze randwaarde kun je dus gebruiken voor het oplossen van je vergelijkingen. Je weet hier dat er bijvoorbeeld helemaal geen momenten kunnen zijn, dus dit is een mooi startpunt voor het tekenen van je momentlijn. Oké, we gaan eens even naar punt 2 kijken. Wat was hier aan de hand? Dat was een scharnier. En op dat scharnier stond aan het uiteinde een koppel. We hebben ten eerste natuurlijk de reactiekrachten van het scharnier zelf, zo en zo. En daarnaast hadden we te maken met een moment dat erop werd gezet. Nou, en wat zie je nou hier? We hebben hier te maken met een scharnier. Dus wat zou je zeggen? Je zou zeggen geen moment. Want dat volgt uit deze randvoorwaarde. Echter is dat niet waar, want er is hier op dit punt is een moment toegevoegd. Dus dit klopt niet. Nee, je hebt hier op dit punt geen moment als gevolg van het scharnier, maar wel een moment als gevolg van het moment dat op deze locatie is geplaatst. Dus wat heb je hier? Je hebt hier een moment gelijk aan het moment dat erop is gezet, dus gelijk aan m. Nou, daarnaast heb je hier nu ook natuurlijk te maken met een verticale kracht en een horizontale kracht, omdat wij met een scharnier te maken hebben. Dus wel reactiekrachten. Oké, dat was hem voor punt 2. Laten we nu eens even naar punt 3 gaan kijken. Hier hebben we dus te maken met een stuk balk. En dat stuk balk, dat is compleet vrij in de ruimte. Maar op deze balk werkt een stukje van een verdeelde belasting. En wat zien we nu hier? We zien, omdat we helemaal aan het uiteinde van de balk zitten, dat er eigenlijk nog geen moment kan ontstaan. Want we kijken nu naar een heel klein stukje. En dat stukje heeft natuurlijk een lengte van 0. Dus aangezien we hier een kracht hebben, een verdeelde kracht hebben die over een geen lengte werkt, hebben we hier ook geen kracht. En die kracht heeft ook geen arm om een moment te creëren. Dus wat zien we hier? We zien hier dat we geen moment hebben. Dus dit zou natuurlijk een mooi startpunt zijn voor het tekenen van je momentlijn. Daarnaast hadden we ook besproken dat deze verdeelde belasting over een heel erg klein oppervlakte werkt. Dus eigenlijk is de uitwendige kracht op de balk op deze locatie ook verwaarloosbaar. Dus je hebt ook geen uitwendige kracht. Dus dit is ook een heel mooi startpunt om je dwarskracht te kunnen tekenen. Tot slot hebben wij het vierde punt en dat is de inklemming. En wat zien we bij de inklemming? Zo.
Wij zien bij de inklemming dat we te maken hebben met sowieso drie reactiekrachten. Want dat is de voorwaarde van een inklemming. Dus je hebt een bepaald moment die je natuurlijk in stap 3 kan berekenen. Je hebt een bepaalde dwarskracht die je ook in stap 3 kan berekenen. En je hebt een bepaalde normaalkracht die je ook in stap 3 kan berekenen. Nou, en wat weet je voor dit punt? Als we naar de constructie kijken, dan zien wij dat het moment steeds groter wordt naarmate we opzij gaan. Dus we zien voor deze inklemming dat het moment is groot. En dat kunnen wij zien aan het gevolg van de verdeelde belasting. En omdat we weten dat als wij bijvoorbeeld een balk in een muur inklemmen en op deze balk leggen we allemaal stenen om een verdeelde belasting te creëren, dan weten wij dat als de balk het begeeft, dan begeeft hij het natuurlijk aan de muur. Daar breekt hij af. Dus we weten dat het moment daar het grootst is. Dus in dit specifieke voorbeeld kan ik zeggen dat het moment is hier maximaal. Oké. En vervolgens kan ik natuurlijk hetzelfde zeggen van de dwarskracht. Want de dwarskracht die telt zich op als je van links naar rechts beweegt over die ingeklemde balk. Dus wat weet ik hier ook? De dwarskracht is groot. En vervolgens kan ik voor dit specifieke voorbeeld ook zeggen dat de dwarskracht hier maximaal is. En zo zie je dus dat ik heel veel informatie kan halen voor het tekenen van mijn N, V en M-lijnen als gevolg van de randwaarde van de constructie. Oké, we zijn aangekomen bij een voorbeeldje. Ik ben nu geïnteresseerd in het tekenen van de Q, V en M-lijnen in deze constructie. Oké, waar beginnen we dan mee? Ten eerste hebben we natuurlijk stap 1 al aan de rechterkant weergegeven, dus we gaan meteen door naar stap 2 en dat is onze VOS. Goed, ik heb hier mijn VLS getekend. We hebben een balk met een lengte van 3L en daarvoor is L 2 meter. Op een totale lengte kom ik dan van 6 meter. Ik heb een externe belasting F1 van 6 kN en eentje F2 van 12 kN, oftewel 2 keer F1. Vervolgens heb ik twee reactiekrachten die ik graag wil weten en ik heb FA en ik heb FB. En dat zijn dus nu twee onbekenden, dus die kan ik gaan berekenen. En waarom kan ik ze berekenen? Nou, ik zie dat ik te maken heb hier met een balk. En omdat ik een balk heb, kan ik drie vergelijkingen opstellen. En dan kan ik dus drie onbekenden maximaal vinden. Nou, ik zie dat ik twee onbekenden heb, dus ik kan het zeker oplossen met deze vorm. We gaan door naar stap 3. En dat was de uitwendige balans. Oké, we gaan onze balans opstellen. Ik krijg ten eerste de som van de krachten in x-richting is gelijk aan 0. Daar volgt niets uit, want we hebben geen x. Daarna krijgen we de som van de krachten in y-richting is gelijk aan 0. En wat krijg ik daaruit? Ik krijg FA plus FB minus F1 minus F2 is gelijk aan 0. En aangezien F1 en F2 in elkaar uit te drukken zijn, dat heb ik namelijk hier al gedaan, kan je deze formule natuurlijk simpeler opschrijven. Dus dan krijg je FA plus FB minus 3 keer F1 is gelijk aan 0. Oké, dan gaan we nu door met onze momentbalans. De som van de momenten ten opzichte van punt A moet natuurlijk ook gelijk zijn aan 0. En wat volgt daaruit? Minus F1 maal L, minus 2F1 maal 2L, plus FB maal 3L is gelijk aan 0. En ik zie dat ik dus hier in plaats van de F2 heb ik F1 ingevuld. Want dat is makkelijker met omschrijven. Want wat krijg ik namelijk? Ik krijg minus 5 F1 maal L plus FB maal 3L is gelijk aan 0.
Dit ga ik doorschrijven en zo kom ik uit op FB is gelijk aan F1 maal 5 gedeeld door 3. En zo zie je nu, doordat ik dus gebruik heb gemaakt van lengtes in de vorm van L en krachten in de vorm van F1 en F2, dat je veel meer inzicht krijgt in wat er allemaal mogelijk is. Nou, tot slot kan ik natuurlijk ook FA vinden door FB in te vullen. En wat krijg je dan? FA is gelijk aan 3 keer F1 minus FB. Dus ik krijg minus F1 maal 5 gedeeld door 3. En dit kan ik natuurlijk ook weer doorschrijven, want dit is gelijk aan 9 derde maal F1 min 5 derde F1. Dus wat hou ik over? 4 derde F1. Nou, en nu heb ik FA en FB bepaald. Dus dat zijn eigenlijk mijn reactiekrachten. En ik kan nu doorgaan met het tekenen van de NVM-lijnen. Oké, nu ga ik beginnen met het tekenen van mijn Q-lijn, mijn V-lijn en mijn M-lijn. En ik zie dat ik helemaal geen Q-last heb, dus die hoef ik ook niet te tekenen. We gaan dus direct door met de V-lijn. Oké, wat zien we daar? We analyseren de constructie zoals die hier in de VLS is getekend en we gaan hierbij van links naar rechts werken. En wat zie je daar? Je krijgt aan de linkerkant een kracht naar boven, want je hebt namelijk de kracht FA en die werkt naar boven. En die heeft een grootte van 4 derde F1. Dus we gaan hier van de oorsprong gaan we naar boven naar 4 derde F1. 4 derde maal F1. Oké, vervolgens gaan wij richting B en dan komen we na een lengte L komen we aan bij de kracht van F1 van 6 kN omlaag. Dus wat krijg je dan vervolgens? Je gaat naar rechts tot je bij die lengte tegenkomt en dan ga je een stukje naar beneden en dan kom je aan op een hoogte van 4 derde F1 min F1 en dat is dan natuurlijk F1 gedeeld door 3. Als ik dit even uitvergroot voor de duidelijkheid, wat zagen we dus? We zagen als wij hier die V-lijn tekenen, eerst aan de linkerkant helemaal bij punt A gingen wij naar boven met een kracht van 4 derde F1. Vervolgens gingen we opzij totdat we weer wat een verandering tegenkwamen. En vervolgens ga je vanaf dat punt ga je 1 F1 naar beneden. Want op dat punt werkt die kracht van F1 naar beneden. Dus je krijgt hier zo minus F1. Dan gaat dus F1 omlaag. En waar kom je dan op uit? Dan kom je op dit punt uit met F1 gedeeld door 3. En dat is dus ook precies wat je hier ziet. Vervolgens gaan we weer naar rechts bewegen tot we bij het volgende punt van interesse komen. Hier gebeurt helemaal niks met die dwarskracht en we komen hier uit bij een afstand van 4 meter van FA. En wat gebeurt daar? Dan gaan wij 2 F1, oftewel 12 kN naar beneden. Zo. En op welke locatie zitten we dan? Nou, we zaten op 1 derde F1. Vervolgens gaan wij 2 F1 naar beneden. Dus dan krijg je min 2 F1. En wat halen we dan over? Nou, we kunnen dit even makkelijker omschrijven. Want dit is natuurlijk hetzelfde als 3 keer F1 min 6 derde F1. Dus waar komen we op uit? We komen uit op min 5 derde F1. En dat is dan deze locatie hieronder. Dat is min 5 derde maal F1. Oké, dan gaan we weer een stukje opzij tot we de reactiekracht hebben. Dan gaan we weer naar rechts tot er weer wat gebeurt. En we zien dat we aan het uiteinde een reactiekracht hebben. Nou, omdat we nu op min 5 derde F1 zitten, zouden we dus balans krijgen als wij nu in punt B een reactiekracht naar boven hebben die ook 5 derde F1 was. En wat zien we hier? Deze hebben we eerder uitgerekend. Dus dat tellen we weer daarbij op en vervolgens komen we uit op 0.
En nu hebben wij dus de dwarskrachtlijn getekend van dit figuur. We gingen dus eerst, gingen wij 4 derde F1 gingen wij omhoog. Vervolgens gingen wij F1 omlaag. Vervolgens gingen wij over dit stuk minus 2 F1 gingen we dus omlaag. En vervolgens gingen wij 5 derde F1 weer omhoog om weer op 0 uit te komen. En zo teken je dus een dwarskrachtlijn door alleen maar te kijken naar de uitwendige belasting. Nu gaan we door naar de momentlijn. En hiervoor gebruiken we de oppervlaktemethode. We zien hier dat onze V-lijn bestaat uit 3 verschillende segmenten. We hebben hier segment 1, die wordt hier afgesloten. Vervolgens hebben we hier segment 2 en we hebben hier segment 3. En deze gaan wij los analyseren om onze M-lijn te tekenen. Nou, oké, we gaan nu onze M-lijn tekenen. En wat zien wij dan vervolgens? Wij zien dat wij te maken hebben met een scharnier in punt A en een oplegging in punt B. En als wij vervolgens weer even terug gaan denken naar onze randvoorwaarden, dan wisten wij dat op een scharnierpunt of een oplegging geen moment kon staan, tenzij daar een koppel op was toegevoegd. Nou, we zien dat punt A en punt B compleet vrij zijn van uitwendige belasting, dus we kunnen voor deze punten aannemen dat het moment 0 moet zijn op deze locatie. Dus aan het begin is die 0 en aan het eind is die 0. En dat is natuurlijk een makkelijk begin voor het tekenen van onze M-lijn. Dus, even voor duidelijkheid, we zijn nu natuurlijk bezig met stap 4. De uitwendige balans. En wat wisten we nou al van de momentlijn? We hadden natuurlijk al bepaald dat we in punt A hadden we te maken met een scharnier. En in punt B hadden we te maken met een oplegging. En wat konden we daaruit afleiden? Dat was namelijk dat het moment op die locaties was gelijk aan 0. Dat zijn de groene puntjes. Nou, oké. Nu kunnen we als tweede gaan kijken met van, goh, wat is nou de orde van die lijn van het moment dat we nu gaan tekenen? Dus als tweede hebben we de orde. Als we weer even naar onze dwarskrachtlijn kijken, dan zien wij ten eerste dat deze hier recht loopt, deze loopt hier recht en deze loopt hier recht. Dus dat is natuurlijk, dat wisten wij, dat was een nulde orde, nulde orde, nulde orde. Hè? Want voor nulde orde hadden we ix is a, dat was een nulde orde. En nou weten wij dat de orde van de momentlijn één orde hoger is, want dat is namelijk het integraal daarvan. Dus wat krijgen we? De orde, dat is de eerste orde. En dan krijgen we de vergelijking I als functie van x is gelijk aan ax plus b. Dus wat weten we nu? We weten ten eerste dat wij vanuit de linkerkant in ieder geval moeten vertrekken, want daar moet het moment 0 zijn. En nu hebben wij te maken sowieso met een schuine lijn. Dus die kan zo lopen, of zo, of zo, of zo. We weten alleen niet welke van deze het is. Dat moeten we nog gaan uitzoeken. Vervolgens gaan we kijken naar de buigvorm om te kijken of we te maken hebben met een negatief moment of een positief moment. Oké, en wat zien we dan? Als we een smiley gaan tekenen, dan zien wij dat de balk blij is, want die balk die gaat namelijk zo doorbuigen. Zo. Dus we hebben te maken met een positief moment. Er is ook nog een andere manier waaraan je dit kan zien. Want je ziet namelijk dat hier dit stukje dwarskracht, dat is ook boven de x-as. Dus dat is ook positief. En dat geeft ook al weg dat we te maken hebben met een positief moment. Dus wat gebeurt er nu? Deze vallen weg. Nu blijven deze twee momentlijnen
over die mogelijk zijn. Dus wat hebben we nu hier gevonden? Buigvorm. Positief. Oké. En tot slot gaan we het eindpunt van dit moment gaan wij bepalen door middel van de oppervlaktemethode. En wat zien wij hier? We kijken eerst eens naar dat segment 1, wat we nu aan het analyseren zijn. En we willen nu wel even weten hoe groot het is. Nou, wat zien we? Ten eerste zien we dat de lengte van dat segment die is 2 meter. En de hoogte van dat segment is 4/3 F1. Dus wat krijgen we nu? De oppervlakte van dat gedeelte is 4/3 F1. En F1 was 6. En dat vermenigvuldigen we met de lengte waarover die werkt. En dat is 2. En dan komen we uit op 16 kilonewton meter. Dus wat zien we nu? Die momentlijn die stijgt door, die loopt en die stijgt door totdat we op een waarde van 16 kilonewton meter komen. Oké, ik heb hem even een stukje verschreven. En nu gaan we door met het bepalen van de momentlijn van het tweede segment. Oké, en wat weten wij van dit tweede segment? We weten ten eerste dat wij sowieso vertrekken vanaf het oorspronkelijke momentpunt. Dus wat weten we? Vertrek bij 16 kilonewtonmeter. En vervolgens weten we ook dat het moment nog eventjes zal stijgen. En waarom weten we dat het moment een klein beetje zal stijgen? We weten dat hij namelijk hier nog steeds positief is. Dus moment wordt groter. Oké, nu kunnen we ook nog een uitspraak doen over hoeveel die groot gaat worden. Want wat zien we namelijk? We zien dat de hoeveelheid die hier nog over is, die is heel erg klein ten opzichte van deze. Dus wat kan je hieruit afleiden? Dat die momentlijn maar een klein beetje meer gaat stijgen en dus een kleinere richtingscoëfficiënt heeft dan deze. Dus we hebben een kleinere stijging. En tot slot weten wij natuurlijk ook dat het wederom een eerste orde is, omdat de dwarskracht hier nog steeds een rechte lijn is. Oké, wat weten we nu? Dit is het oorspronkelijke moment dat we zouden hebben als de krachten door zouden gaan. En we weten dat hij in ieder geval kleiner is, maar nog steeds wel groeit. Dus hij moet tussen dit moet hij zich gaan bewegen. Dus dan zou ik zeggen dat die momentlijn zo gaat stijgen. Oké. Tot slot moeten we nog gaan berekenen wat dan de stijging is van het moment. En we zien hier dat we nog steeds te maken hebben met een grootte van 2 meter. En we hebben te maken nu met een hoogte van F1 gedeeld door 3. Dus dit kunnen we gaan uitrekenen. En wat zien we dan? We krijgen 2 meter vermenigvuldigd met F gedeeld door 3. Dus dat is 6 gedeeld door 3. Dat is natuurlijk 2, dus dan komen we uit op een stijging van 4 kilonewton meter. Oké, en wat zien we dan? We hebben dus te maken met een stijging en we vertrekken met het oorspronkelijke punt. Dus, wat heb je dan? Het nieuwe punt. Wat wordt dat? We hadden 16 en hij wordt 4 groter. Dus hij is nu op 20 kilonewton meter, komt hij uit. Dan kom je hier op 20 kilonewton meter. Zo, oké. En nu kunnen we door met het laatste stuk. Nu gaan we het laatste stuk van onze momentlijn tekenen. En wat weten we hier? Nou, we weten, we vertrekken
natuurlijk weer op die waarde van 20 kN. We wisten ook dat het nu weer een rechte lijn moet zijn. Of sorry, een schuine lijn natuurlijk. Schuine lijn. En we weten nu vervolgens ook dat we dus te maken hebben hierdoor met een eerste orde. Vervolgens weten we ook dat voor de derde oppervlakte zien we dat die omlaag gaat. Dus wat kan je hiervan zeggen? We hebben in ieder geval een dalende lijn. Ja, en wat we natuurlijk ook weten tot slot is dat die moet uitkomen op het nulpunt, omdat anders er geen balans heerst. Maar goed, dat moeten we eerst eens eventjes gaan uitrekenen. Laten we eens even kijken wat de grootte van het moment van dit oppervlak is. We zien dat we hier te maken hebben met weer een arm van 2 meter. En deze werkt op een kracht van, hoe groot is die? Even kijken. Minus 5/3 F1. Oké, dat kunnen we gaan uitrekenen. We hebben dus een arm die hier werkt van 2 meter. En die vermenigvuldigen we met een grootte van 5/3 × F1. En F1 was 6. En op deze manier komen we uit op 20 kN. En dat is natuurlijk ook verwacht, want we zitten nu op een punt van 20 kN. Dus wat weet je, we dalen nu weer met het moment van 20 kN om weer bij de x-as aan te komen. En nu hebben wij dus heel mooi de momentlijn hiervan getekend. Zoals beloofd hebben we hier nog een laatste sommetje van een toenemende en afnemende verdeelde belasting. En hier gaan wij wat sneller doorheen, omdat ik alleen maar wil even aantonen wat de vorm van zo'n functie dan gaat worden. We beginnen natuurlijk weer met stap 2, onze VLS. Ja, en dit is een redelijk simpele. We hebben te maken met een balk. Dus we kunnen weer 3 vergelijkingen opstellen. Die balk die wordt natuurlijk blootgesteld aan 2 reactiekrachten. We zien hier overigens dat wij te maken hebben met een symmetrische constructie. Dus ik weet bij voorhand weet ik al dat de reactiekrachten aan allebei de kanten even groot zijn. Dus als ik heb FA en FB, wat weet ik dan? FA is gelijk aan FB. Oké, en daarnaast hebben we te maken met een verdeelde belasting tot aan de helft, die steeds groter wordt. Zo en zo. En die noemen we Q. En Q is een aantal kilonewtonmeters. Daarnaast weten we dat we te maken hebben met een balk. En die balk die heeft een lengte van 2L. Oké, voorlopig heb ik genoeg. Ik introduceer alleen nog eventjes mijn coördinatenstelsel. En nu gaan we door met stap 3, de uitwendige balans. Stap 3. Uitwendige balans. Oké. We hoeven hier weer geen horizontale balans op te stellen, want er zijn geen horizontale krachten. Dus we gaan meteen door naar de verticale krachten. En als het goed is, hoef ik hier maar 1 balans op te stellen, want door de symmetrie heb ik al een extra vergelijking geïntroduceerd. Waardoor ik dus nu nog maar 1 onbekende overhoud. We gaan even deze balans opstellen. En wat krijgen we dan? De som van de krachten in y-richting is gelijk aan 0. En wat volgt daaruit? Ten eerste heb ik te maken met 2 keer f. En wat is f nou? Nou, dat is gelijk aan fa of fb. Dus laten we maar fa zetten. Want als we fa weten, dan weten we fb ook. En vervolgens moeten we die verdeelde belasting hebben. Die werkt natuurlijk negatief, want die werkt overal omlaag.
En die hebben wij twee keer, hebben we die. Want we hebben er één aan de linkerkant en aan de rechterkant. Die werkt over een lengte van L. En die heeft een grootte van Q gedeeld door 2. Als je hier nog even niet uitkomt, probeer het dan zelf nog eens een keer na te kijken. Die gedeeld door 2 bij die Q, die komt natuurlijk ervoor dat wij een driehoeksverdeelde belasting hebben. En dit moet bij elkaar opgeteld 0 zijn. Nu kunnen wij hiermee onze FA bepalen. We zien dat allebei hier een 2'tje voor staat. Dus die kunnen weg. En wat hou je dan over? FA is gelijk aan FB is gelijk aan Q maal L gedeeld door 2. Nou, hoppa, makkelijk uitgerekend. We kunnen dus meteen door met stap 4. En wat was dat ook alweer? Dat was de inwendige balans. Ik noemde het in de vorige slide een uitwendige, maar ik bedoel natuurlijk inwendige. Oké, we beginnen met het tekenen van de Q-last. En wat zagen wij hier? De Q-last is in punt A, is die 0. En die is in punt B, is die ook 0. Want dat zien we natuurlijk hier. Hier is die 0 en hier is die 0. Nou, oké. En vervolgens zien we dat die in het midden maximaal is en dat die naar beneden wijst. Dus dan komen we hier uit. Dus hoe ziet onze Q-last er dan uit? Die ziet er zo uit en die ziet er zo uit. Dat is onze Q-last. Die is natuurlijk heel erg snel bepaald. Vervolgens gaan we door met onze dwarskrachtlijn. En wat zien wij nu hier? Wij zien ten eerste dat we dwarskracht aan de linkerkant naar boven moeten springen en aan de rechterkant ook naar boven moeten springen. En vervolgens zien wij dat door die verdeelde belasting die schuin is, moeten wij dus met een tweede orde vergelijking, dus een parabool, moeten wij die doorgaan vervoeren naar het andere punt. Maar hoe ziet dan dat er precies uit? Dat is de vraag. Laten we onze informatie even wat duidelijker maken. We wisten dat we hier te maken hadden met een eerste orde vergelijking. En dat was y als functie van x is gelijk aan ax plus b. En daardoor weten we dat de functie hier heeft zo yx is gelijk aan ax² plus bx plus c. En dat was een tweede orde. Oké. Daarnaast wisten we dat we aan de zijkanten allebei een sprong naar boven krijgen. Dus we zien hier, aan het begin is een sprong naar boven en aan het einde ook een sprong naar boven. Dus aangezien we te maken hebben met symmetrie, kunnen we waarschijnlijk zeggen dat er ook hier een sprong gaat plaatsvinden. We gaan nu die verdeelde belasting verdelen in twee segmenten om die later te gaan analyseren. Dus we hebben hier te maken met segment 1 en hier hebben we te maken met segment 2. Oké, we gaan ons eerst richten op segment 1. En wat zien we nou bij segment 1? We zien in ieder geval dat het segment is negatief. Want hij bevindt zich onder die x-as. Dus we weten in ieder geval dat de dwarskrachtlijn die wij gaan hebben, die moet dalen. Oké, dan weten wij in ieder geval al dat hij in een bepaalde richting gaat. Hij moet in ieder geval dalen, maar vervolgens willen we ook graag weten hoe die dan gaat dalen. Nou, dat kunnen we als volgt afleiden. We zien hier dat die dwarskracht, die is eerst klein en die wordt steeds groter. En wat kunnen we daar nou uit afleiden? Nou, dan kunnen wij het afleiden dat die dwarskrachtlijn ook klein begint en steeds sneller gaat dalen. Dus hoe gaat die dan lopen? Die dwarskrachtlijn die gaat zo lopen. Dus wat weten we? Hij gaat steeds sneller dalen. Oké, nu gaan we door naar het tweede segment. En wat zien we daar? We zien ook dat dit gedeelte zich weer in het negatieve gedeelte bevindt. Het zijn allemaal negatieve dwarskrachten.
Dus hij gaat nog steeds dalen. Oké, dat is ook weer fijn. Maar nu moeten we nog gaan kijken hoe snel die gaat dalen. En wat zien we? Misschien raad je het al. Hij gaat eerst heel erg snel dalen. En naarmate we dus meer naar punt B gaan, wordt die daling steeds kleiner. Dus wat weten we? Steeds langzamer dalen. En wat kunnen we hier nu uit afleiden? Dat hij eerst snel gaat dalen en dan steeds langzamer gaat dalen. En dan komen we op de volgende dwarskrachtlijn. Zo, en je ziet, dit is een hele mooie tweede orde. Nu rest ons alleen nog maar de momentlijn, want we zien hier dat wij in punt B natuurlijk weer naar boven springen, naar de x-as, en dat we dus een systeem hebben dat in balans is. Wat weten wij voor de m-lijnen als volgt? Ten eerste zien we dat punt A en punt B een scharnier is voor A en een puntsoplegging voor B. Dus wat weten we? Een scharnier in punt A en een puntsoplegging in punt B. Dus wat volgt daaruit? Dat het moment moet daar 0 zijn. En wat weten we dus? Dat we hier beginnen op 0 en we eindigen op 0. Vervolgens zagen wij dat de dwarskrachtlijn een tweede orde functie is. Dus dan moet de momentlijn een derde orde functie. En hoe is die dan? Nou, die is ax tot de derde plus bx kwadraat plus cx plus d. Oké, en vervolgens weten we ook dat die in het eerste segment, dus dat is dit segment, die hadden we hierboven al aangegeven, in dat eerste segment moet die stijgen. Eerste segment. En in het tweede segment moet die dalen. Want wat zien we namelijk? We zien dat die hier positief is, die dwarskracht. En we zien hier dat die negatief is. Dus in het eerste segment moet die momentlijn in ieder geval stijgen. En in het tweede segment moet die momentlijn in ieder geval dalen. Nu gaan we nog door naar ons derde punt. En dat heeft te maken over de snelheid van het stijgen of dalen. En wat zien wij? We zien in het eerste segment zien we dat eerst een grote stijging aanwezig is. En die stijging neemt steeds verder af. Dus wat hebben we? We hebben het eerste segment begint met grote stijging. En eindigt met lage stijging. Oké, en voor het tweede segment. Wat krijg je daar? Begin klein. En eind is groot. Oké, nou. Hebben we nu genoeg informatie om die NVM-lijnen te gaan tekenen? Ik denk het wel. We gaan tekenen. We hebben eerst een grote stijging en die stijging die wordt steeds minder. En vervolgens hebben wij een kleine daling en die daling die wordt steeds minder. En zo komen we dus uit op onze M-lijn. Zo. En die is natuurlijk in dit geval derde orde. En nu hebben we onze M-lijn getekend en zijn we klaar met het tekenen van de Q-lijn, de V-lijn en de M-lijn voor een constant of een toenemende verdeelde belasting. Oké, nou wat hebben we vandaag geleerd? We hebben ten eerste geleerd om de NVM-lijnen in een grafische manier weer te geven. Hiervoor hebben wij onder andere gebruik gemaakt van de oppervlaktemethode.
En daarnaast hebben wij door naar verschillende randvoorwaarden te kijken, hulpjes gevonden om die NVM-lijnen makkelijk te kunnen tekenen. Daarnaast hebben wij nog NVM-lijnen getekend voor verschillende voorbeelden, waaronder een toenemende verdeelde belasting. Goed, dat was dit college statica. Ik hoop dat je er voldoende van hebt geleerd en dat alles duidelijk is. En ik zie je weer terug bij Sterkteleer.